Weet je hem al op waar je hem stemmen zullen? 18 maart bij de gemeenteraadsverkiezingen. Best wel Jan. Ik heb zo'n stemwijzer die. Ja. Er kwam wel een partij uit. Ik heb er nooit van het. Blanco lijst 14. Nee. Die hebben jullie oud. Maar... Het wie iets maar 24. Mera 24. Ja, Oh, zoiets. Ook om die bij deze. Ik zou anarchistisch-achtige Ja, ik beweging. zeg ook een foto van die lui, al je van die budden en dan was wel nooit, slim. dan nooit in maand doucht. Wie stond hier alle kanten op? Ik denk, wat is dit nou weer? Maar dat weet hem dus net. En waarom kan dat bij deze heen dan? Ja, ik weet het net. Ik weet het om eerlijk Wat te is zijn. toch voor radicaal Nou, zie je nou, ja, de democratische waarden, dat vind ik prima. Maar ik ben net zo voor referendums, of referenda. Filmfonds jou. Ja, precies. Nee, maar dus ik snap eigenlijk helemaal net. Maar die shutten er bij mij echt heel erg uit. De mening van de gemiddelde burger interesseert hij net. Nee, leven in godsnaam gewoon 1 keer in de fjouwer die stemmen Maar en dat dan ben die ik lui hun werk dan litten. En dan dus Wij kiezen mensen, dat geldt voor de Tweede Kamer, geldt voor de gemeente, geldt voor de provincie, zodat wij u 4 uur lang daarnet hoe nou te denken van wat vind ik hier alweer van. Dat is dienwerk. Ja, en en bij elk moeilijk punt zie ja, nee, nou maar je met web. nee, en dan zitten ze constant in de campagnestand, die politici. Dan ben ze alleen nog maar, laat ze maar alsjeblieft gewoon hun werk dan. Ja. Dat krijg ik voor u zijn aan een gemeente. Ja. Als hij al helemaal verdiept in de Waardhoeken. Ook toch zo even zien wat die 33 doet. Maar ja, dat is wel grappig. Want ik heb me eigenlijk helemaal net verdiepen in wat hun dochter dus, zeg maar, best voor steen, maar wel wat voor een campagne ze vieren op Instagram en wat dat dan oplevert. Ja, want ik ga je hem alle vragen om eventjes je favoriete campagnefilmpje op te zieken. Want er is me toch een meuk om campagnefilmpjes. Het is echt, het is comedy, het is cabaret, het is alles bij elkaar. Ik wil die wel bedanken, want ik heb wat filmpjes opzocht en nou is mijn hele algoritme is naar de kloot. We zitten in een fuik, jongens. Ik zit alleen maar in foute verkiezingsfilmpjes. U doet hele longwaai. Het is echt een drama. We halen je in, maar ik maak een uitrapje. Goed opletten, want hij gaat heel hut. Oké. Ik kom wel aanlopen. Nou, Jan Julius, waar zijn we vandaag? Nou, we zijn vandaag heel erg druk in het centrum van gemeente Heerenveen. Ja, zo is het springen. Is het nou bewust? Is dit slot of een foutje? Ik kom wel Maar aanlopen. Bij sommigen lijkt het inderdaad bewust te wijzen, want hoe fouter, hoe beter. En we doen net alsof het heel houterig is, want dan scoort het of zo. Ja. Dus de mast iets en we nog wel heel erg afvregen van is het inderdaad. Want ik kan me haast net voorstellen dat dat echt is van ik Ik denk wel dat dit gewoon een foutje is. Ja. Ja. Ik Maar geloof wist gewoon u nou net wat dat het hun bewust is. Nee, ik heb geen idee. Ik kan maar heel binnen in het centrum van de Heerenveen. Oh, mooi dat je me binnen. Daar was hij ik iets van de Frieske Maarten naast jou. Dat denk ik. Ah, dat is de wipjes welke. Maar er dan nog Ik een, weet wel welke het is, maar ik heb geen idee. er nog een intro bij of gewoon Shell litten? Nee, let me even zien. Allow me to reintroduce myself. My name is. My name is Ho, H to the OV. I used to move snowflakes by the OC. I guess even back then you could call me. I used to move snowflakes by the OC. I guess even back then you could call me. I used to move snowflakes by the OC. I guess even back then you could call me. En dan een slow-mootje erbij. Ja, en nou, Ik dit, vind dit echt vet. Ik ga hem nou al 10 keer weer opzien. nou, het is dus wel grappig. Die Johannes die er correct op zit, dat is daarna je vriend van mijn neef. Die heb ik een paar weken geleden heb ik die voor het eerst ontmoet, omdat Spieter nog mijn Beppe Oeleed. Daar heb ik Johannes voor het eerst ontmoet. Ik heb Johannes krek even appt. Ik wil even weten hoe dit gong is. Ik zei, waarom ontstiert dit? En je ging helemaal viraal. En hij is echt super grappig. En hij zei, ja, bij mij dus net meer promotie, maar het zit via Instagram en TikTok om te litten wat we hebben voor steen. Dus het moet eigenlijk een beetje op een ludieke manier. Ik kwam een heel lang antwoord uit, maar kort samengevat. Ja. Alleen nog, hij zei, we hebben het op deze manier betocht, want we willen zelf ook graag even introduceren. Maar dat mag net meer. Nou, zoiets zei hij inderdaad, dat het op een oren manier en een oren insteek. Maar Dat ze reclameregels dat, of zo? Ja, dus daarom binnen misschien ook wel zo volle. De Mars, dat Van is die, ik weer vader Zwebere paarden. Dat mag dan nog wel. Ja, zeker, tuurlijk. Ja. Gaat hij vandaag nog introductie nodig of ook maar gewoon laten zien? Nou, dit is een soort epische combinatie van de clown uit It en Hanske Sam. We zijn eruit. Ons onderzoek is klaar. Ook in andere gemeentes zijn de omringcontainers even groot als in Weststellingwerf. Waar we hier staan betalen alle huishoudens een vast laag tarief van €160. Hoe kan dat? Waar zijn we hier? In Limburg? Groningen? Drenthe? Nee, we zijn hier in Oost-Stellingwerf. Heel dicht bij ons om de hoek. Hier kan het dus wel. Wij van Hart voor Weststellingwerf gaan dat ook in Weststellingwerf regelen. Ja, dat is wel. Even voor de meesten, dus dit is de listloeker Ronald
goed hart, volgens mij. Boeien. Ronald van Hart voor West-Stellingwerf. Die Ja. zit dus in een container. Die komt eruit. Het verhaal, want ze krijgen natuurlijk DIFTAR, het systeem waarbij ze betalen maar per legging van de container. En zij meteen in West-Stellingwerf meer betalen als de mensen in de eerste Stellingwerf. En dat vindt er onzin. Dus het dat op deze wijze onder kaak stelt. Tot er ook nog even een mooie reveal, maar dat doe ik hoe dat boert hinnen. top. Wat had hij op zijn hollen? Ja, dat vreeg ik me hier. Volgens mij is het een soort lampkoom in die donkere In die container? container. Ik weet het net, maar Ik het dacht is... een koptelefoon, maar ik Ja, zat er net weer om. Nee, Oh, mijn God. dat is ook nog eens... Ja, maar er zit meerdere lagen. Er zit meerdere meerdere lagen. lagen in. Saafvol in. En ik zou dus nou, als de deerwijs om in West-Stellingwerf om na zo'n uren nog hoe zitten te gaan. Want uit elke container kan Ronald komen. Kan En iemand dat van is Hart van West-Stellingwerf Ja, komen. dat is toch wel... Vis. Ja. Ik heb er nog 12, want ik ga zakken noten, eerste jongen. Ik zie het maar te swipen en hier en horen pareltje kamer voorbij. Dit is het nog rapper dan die vorige, dus let op. Een zebrapad hier bij de herberg hier is voor ons onmisbaar. Ja, dat weer het filmpje. Nou, dat riemt nog. Een zebrapad hier bij de herberg hier. Nou, Gauw toch? wereldje. Maar de mooiste, Oh. dit heb ik inmiddels al 20 keer bezien. En elke keer ga ik weer pin in de buik. Komt-ie. Wat een kutsysteem die DIFTAR. Om mensen per afvalzak te laten betalen. Het is tijd om het afval weer vanuit de gemeentebelasting te betalen. Stem 18 maart SP. Kutsysteem. Ja. Dat is toch gewoon niet de... Het Bartje, wie wil direct duidelijk? Ik overweeg het nou serieus. Na oorlogsseconden weer Ja, maar duidelijk. dat die crackmatch in dat systeem, ding ja. echt aantrapt. Ja. Het trapt er een beetje naast. En ik denk dat we nou... Ja, we eindigen nog maar die van Janko. En die had denk ik wel wat introductie nodig. Ja, nou ja, goed. Ik kwam een filmpje zien van Boer Bart. Hè. Ja. Dus dat is... ja, nou, lief maar even zien, maar hij moet een beetje googlen. Ja. Ik ging net aan de kant. En de storm is heftig. Maar we zullen met opstaan. En de zal Inge zich verantwoordelijkheid moeten nemen om dit te verwarren. Ik ben verkiesbaar op het 4e plek van Kleurrijk Frieske Marren. Ja, en... Ik ben er een beetje ongemakkelijk van. Nou, en terecht. Boer Bart kennen we natuurlijk. De boer die in de klins kwam aan de gemeente Frieske Marren vanwege vergunningen en regels en dergelijke. En ja, nou wil hij dus blijkbaar de politiek in. Ik kreeg het filmpje via WhatsApp doorgestuurd en toen dacht ik van oké, interessant. Maar goed, op Instagram en Facebook ongelooflijk volle likes. En ik vind het wel heel opvallend dat hij dus blijkbaar een hele doelgroep onboorden kent van mensen die het mooi om is binnen. Maar is het eigenlijk de kiezer in de Frieske Marren die hier mooi spreekt? Ja. Of ben het... Ja, van alles. Van alles. En, maar blijkbaar leeft het wel. En hij gaat gewoon de politiek in. Want hij wordt gewoon, denk ik, een van de grootste politici van de Frieske Marren. Want hij is natuurlijk wereldwijd bekendst. Dus ik ken nog helemaal een bellen. Ik zei van hoe is het voor die? Hoe is het voor die? Ja, hoe serieus best? Nou ja, hij zei natuurlijk van ik ben mega serieus erover. En ik wil me naar de hut vermijden dat minder regels voor boeren onder de oren. Ja, dat is natuurlijk wel mooi dat er nog. Hij is het. Het is duidelijk, hij is het er net mee eens wat er bij zijn bedrijf gebeurd is. En dat het bezocht via de rechtbank. En nou denkt er, dan mag ik maar de politiek in om te zien of ik daar wat onder dwang is. Ja, dat is natuurlijk wel de goede manier. Hoe het werkt. Ja. Dus alleen nog zo'n filmpje krijg ik dan toch een beetje wat een ongemakkelijke gevoel. Ja. Wat krijgt dat dan? Nou ja, omdat zijn persoonlijke verhaal is natuurlijk de drijfveer om die politiek in te gaan. Alleen dan nou krijgt weer dat persoonlijke verhaal wat centraal komt te staan. En dan zeker samen met Trini 9. Of eigenlijk gewoon... Is het effectbejag? Nou, dat is misschien een wat te krut wordt, maar het Ben wel zijn eigen emoties. In dat filmpje had er het vooral hoe zijn eigen plaats en wat er maar gebeurd is en de regels die chinnen wien. Het had nog heel veel om mijn verkiezingsfilmpje te maken, denk ik dan. Dat weet ik net. Nijsmakkers.